In de kamer in een oude koekoekschot. Zo hier in vele jaren mijn gein die hij. Maar tegen was te loven had dat biaskop gefokt. Het heet van Oer en Piet en gaat het geen zijn. Maar geit de dilte open, stijgt iedereen voor stil. Wat doet zo'n koekoekstukje in de kamer binnen veel. En dan werd ze koekoek, koekoek, dan kan het veugeltje naar voeten. Koekoek, koekoek, en schijnt zich die naar voeten om. De kamer en de keuken zelfs de gappen verspul. Ze zingen en ze zeggen dat ze lekker blijven trekken. Totdat de beste gewoon zich iedereen zich koekoek vult. En dan werd ze koekoek, koekoek, dan geeft het veugeltje weer terug. Het leukste stuk door heel de zich het ganse jachtje nu. Kijk de vorstenrok van 11 met de prins en de prinses. Dat vliegt achter de koekoek door de kamer heen. De dansmarietjes dan het boerenbroedskar en de rest. Het is hele op de storm, ik heb het zelf gezien. De wagens in de auto van Sater Hermenie. En zelfs die van de plekman, die zijn van de